Het is vandaag weer tijd voor jullie vragen. De vaatwasser, nou. Dat heeft echt een lading aan antwoorden opgeleverd over het eco-was. Of ik het nou wel of niet goed deed. En het grappige is dat het vaak mannen zijn die daarop antwoorden. Een van de reacties was dus dat het eco-programma niet heet genoeg zou wassen en daardoor je vaat niet schoon zou worden. Dat is niet zo, tenminste met mijn vaatwasser. Als ik mijn vaatwasser op eco zet, het water wordt even heet als dat ik het snelprogramma aanzet. Maar mijn was is dus even schoon, bacteriën zijn dood. Het duurt alleen even wat langer en het kost minder energie. Nou, zo heb ik het geleerd en dat is tenminste de waarheid voor mijn vaatwasser. Voor jouw vaatwasser kan het misschien anders zijn, dus lees het voor de zekerheid nog even na. Ik heb geen problemen met zoals ik het doe. Vraag 2. Nou, dat gaat over het stinkende doucheputje. Ik ruik het al bijna. Nou, Paul die vraagt mij via TikTok wat hij kan doen aan het stinkende doucheputje in zijn badkamer. Daar heb ik eens eventjes goed over nagedacht en ook weer eventjes aan de loodgieter gevraagd. Paul, het is toch wel even belangrijk om te weten of het over een moderne badkamer gaat of een ouderwetse. Want de ouderwetse badkamer, die ken ik natuurlijk ook, maar al te goed. En daar had je inderdaad een zeefje zitten, maar je kon hem ook opendraaien. En dan dat zeefje weghalen en daaronder zat dus zeg maar dat putje of klein vijvertje wat nog andere resten van vuil opving. En dat water, dat bleef dus daarin staan. En dat is wat zo gaat ruiken. De meeste moderne badkamers, die hebben helemaal zo'n opvangzeefje niet meer. Het water gaat, hupsakee, meteen naar beneden via een gleuf of wat ook. En weg is je water en als daar haren bij zaten, nou dan zaten er haren bij. Maar de leidingen zijn breder, dus ja, dat geeft niet meteen verstoppingen. Maar vroeger waren ze smaller. Wat ik altijd doe, heb ik ook één vast punt voor, dat is iedere eerste van de maand. Dan doe ik overal even een schep soda, laat wat water koken en dan hobbel ik met mijn kokende water eventjes achter al mijn afvoertjes aan, zorg dat de soda wegloopt en dan is eigenlijk alles weer fris en kan ik er zeker weer een maand tegenaan. De laatste vraag en dat gaat dus over transpiratievlekken op je matras. Nou, Marja, mijn naamgenootje, vraagt via YouTube hoe ze transpiratievlekken uit haar matras krijgt. Ik gebruik bijna altijd soda, dus de natte vochtige soda. Daar maak ik een papje van op de vlekken van mijn matras. Daar doe ik dus een beetje van dat papje soda op de vlek leggen. Nou, dat laat ik zo een uur, 1,5 uur drogen. Je ziet vanzelf wanneer de soda dus hard is geworden. Dan heeft het genoeg zijn werk gedaan. Nou, dan pak ik de stofzuiger. Ik stofzuig de soda eraf. En dan, in bijna alle gevallen, is ook de vlek verdwenen. Maar is er nu toch nog een vlekje over, doe ik dat toch nog graag met een biologisch inweekmiddel. Biotex, gewoon Biotex, wat we vroeger ook gebruikten. Ik doe dan altijd de Biotex schoen. Daar maak ik ook een lekker dik soppie van. Daar dep ik de vlek mee aan. Dus niet boenen, nee, ik dep de vlek met die Biotex schoen. Nou, hupsakee, dan is die vlek op je matras natuurlijk ook weer nat. Ook weer even laten drogen. En dan doe ik dat meestal eventjes met een borsteltje even afnemen. En dan met een wat water en een washandje dep ik nog eventjes de restanten van mijn inweekmiddel weg. Dat nog even laten drogen, eventueel met de haarveun erop. En dan hups je bed opmaken. En in bijna alle gevallen is het echt schoon. Maar als er dan nog een klein vlekje is, ja,
daar moet je dan mee leren leven. Het is in ieder geval schoon. Maar voorkomen blijft altijd beter dan genezen. Dus doe alsjeblieft als eerste een molton over je matras. Je zal zien dat je er heel veel minder last van hebt. Maar koop dan wel eentje van een goede kwaliteit. Dit was het weer voor deze week. Geef me een likeje. Of als je zelf nog een goede tip hebt, plaats die dan hieronder. En je kan me natuurlijk volgen op YouTube, Instagram, TikTok en Facebook.